In landbouwenclave De Ginkel liggen 5 nieuwe poelen. De poelen zijn gegraven om de natuur op De Ginkel te herstellen. Onder andere de kampsalamander en de rugstreeppad krijgen hiermee een goed leefgebied. Dit zijn zeldzame soorten die leven op een aantal plekken op de Veluwe. Je ziet ze niet altijd, maar je kunt ze soms goed horen. Daarnaast is het water ook goed voor insecten en vogels die leven op De Ginkel. Met de grond die is uitgegraven zijn wallen gemaakt op plekken waar ze vroeger ook hebben gelegen. Op deze wallen planten we bomen, struiken en planten. De houtwallen trekken insecten aan die als voedsel dienen voor vleermuizen en vogels. De aanleg van de poelen is onderdeel van ons plan om de natuur op De Ginkel te herstellen. Meer informatie vind je op www.ede.nl/ginkel.